Oké, vergeving is een van de belangrijkste processen in het mensenleven. In mijn leven ook, sowieso. Ja, Jezus heeft mij vergeven van mijn zonde. En daardoor mag ik vrij zijn. Heb ik een nieuw leven in hem. En mag ik daardoor ook een kind van God zijn. Wat ik echt een van de grootste zegeningen vind die er bestaan. Want daarin heb ik mijn identiteit gevonden. En dus ook mijn normen en mijn waardes. En mijn hele betekenis van het leven. En ook mijn hele doel van het leven. Dus vergeving is echt een van de... Ja, ik denk dat vergeving ook iets is wat we elke keer weer opnieuw leren. Want er is niet echt een manier van vergeven, denk ik. Maar door zeg maar met je mond te belijden van... Oké, ik vergeef, dat is stap 1 en de rest is een proces. Dus dat betekent ook dat je leert om los te laten. Vergeven heeft niet stap 1 tot Z, zeg maar. Nou, als je deze stappen volgt, dan heb je vergeven, weet je. En ik moest denken aan vergeving, ook als je inderdaad naar vergeving gaat, ga je eerst door een pijn heen. En ik wou daar niet naartoe, naar die pijn. Die wou ik echt niet voelen, want dat was echt te heftig. En daardoor wilde ik controle houden over die situatie, want zolang ik hier ben, aan deze kant zeg maar, van mijn boosheid en verdriet, heb ik het onder controle. Maar zodra ik toe moest geven van, oh, maar eigenlijk dit doet zoveel pijn. En hier moet ik doorheen, deze pijn voelen. Maar dat is heel eng, want je weet niet wat er aan de andere kant van die pijn is. Dus ja, dus dat hoort ook bij vergeving. Voor mij dan, ja. Dus ik weet ook nog, toen ik door een bepaalde vergeving heen moest, dat ik ook echt tegen Jezus zei van, u moet mij echt helpen, want dit doet zoveel pijn. En ik kan dit niet. Ik weet dat ik het niet kan met mijn menselijke, met wie ik ben als mens, kan ik het niet. Dus u moet mij echt helpen. Ik heb het echt heel vaak gezegd van, ik weet niet hoe ik dit moet doen. En ja, vergeven is mooi, maar het is ook echt moeilijk. Ja. Nou kijk, als je vergeeft, dan ga je jezelf en de wereld zien door de ogen van God. En dus dat betekent dat je liefdevol naar de wereld kijkt, maar ook met geduld en met vrede en met vreugde. En ook met waarde. Dus de bewegingen die wij doen in dit stuk zijn hele dragende bewegingen. Waardoor je eigenlijk jezelf en dus de ander mens ziet als kostbaar. En daar horen bepaalde koninklijke bewegingen in. En bijvoorbeeld het stukje stampen op de vloer zie ik echt als een mighty man of warrior moment van, nee, je verbreekt die vloek van de duivel, je verbreekt die boosheid, je verbreekt dat verdriet, je verbreekt dat depressie, je verbreekt de angst, je verbreekt de boosheid, de bitterheid.